De kampioen van de takkomst is misschien wel deze Kelvin de Ruiter. Kelvin is echt een beer van een vent. Want Kelvin, hoe groot bist nou eens? Ik ben 2 meter 2. 2 meter 2 en daar hier dan zeker ook de nedige kilo's bij. 158. 158 kilo. Hoe volle stikkenbollen is er dan wel net maas? Het eerste wat ik eet, dat is om 9:30 pas. Maar dat zijn meteen 12 sneden brood. Ja. Kelvin de Ruiter is dan misschien de kampioen van de takkomst. Jan Wagenaar is op dit stuit absoluut de sterkste. 6 keer woon hij al de Frieske titel. Jan zocht er dan ook uit als een echte sterke man. Al die spieren, wat weegt dat wel net? 138 kilo. 128 kilo. Begint door de dag dan ook met 12 stikkenbollen. Ik heb 12 steken door de hele dag, Arjen. En deze beide heren nemen het op. Het is de man die het eens geen introductie nodig heeft. De flits van Volsgeren, Wout Zielstra. Wout had nog altijd het wereldrecord heeg gooien, maar een gewicht van maar liefst 24 kilo. En omdat oors geen het jood, laten we dat nog maar eens een keer zien. Olve Jelien gooide Wout Zielstra een gewicht van 24 kilo oer 4 meter zontig hinnen. En voordat we hier in Serhuisterveen echt losgaan, leidt Jan Wagenaar nog even uit wat nou krijgt de essentie van het speeltje is. Het is eigenlijk heel simpel. Je moet beethouden en sjouwen en drukken. Meer is het niet. De heren zetten dan uiteindelijk het eerste onderdeel, het heeggooien. 12 en een hele kilo. En waar dat dan het vaakst oer een hichte van 6 meter smieten in, is vanzelfs de winnaar. Het slag het Jan Wagenaar 2 keer. Wout Zielstra smiet de poeder mijn zoon 3 keer oer die hichte hinnen. Maar de man die het vaakst kin is Kelvin de Ruiter. Het slag het Kelvin 4 keer. Zo, nou die is zeker nog 4 Ja, dat voelt lekker. Even de oudjes laten zien hoe het moet. Het tweede onderdeel is dan het helter tillen. Waar kan het vaakst 110 kilo omheen tillen? Eerst met Wout Zielstra. Maar na 4 keer, nee, Wout kan echt net meer. Ja, dat voelt mezelf ik al. Trai ik ook makkelijk en de 4e keer heb je eens, ik denk, de conditie, dan is de conditie net, dat merk je, dat is een conditieonderdeel. Kelvin de Ruiter tilt de 110 kilo 10 keer omheen. En dan mat Jan Wagenaar. Zo, 8, jongen, 10, 11. Hij is hier makkelijk, Jan Wagenaar. Ja, maak je nou. Ja, dat is wat Jan wel leuk vindt. Ja. Ja, maar dit is echt die favoriet onderdeel, hè? Schouders is altijd goed. Ja, schouders. En ik vind het echt heerlijk om te draaien. Je kan nou wel, misschien nog wel draaien of jou kent. Maar genoeg is genoeg, hè. Het laatste en tweede onderdeel moet dan de beslissing brengen. 20 meter met molkbussen rennen. En die molkbussen win 100 kilo het stik. En waar het denkt dat 200 kilo net zo heel zwier is, die maait ik even een beziekje. Zoals deze meneer. Ja meneer, jouw mooie losgaan hier. Ja, jouw mooi echt beziekje. Slag het. Krek net. Nee, deze meneer gaat weer waarom naar het krachthonk. Nou, de jas kan wel weer aan. De jas kan wel weer aan, ja zeker wel. Ja, maar dat ben je maar eenmaal. Maar je bent je 20 jaar meer net. Maar je bent 50 jaar. Dat hiek je ook wel zeker kind. Jawel. Maar ik kwam met de krisis niet van de corona naar. Wout Zielstra liet zien dat hij nog altijd een oegrieselijke sterk is. Hij leidt de 20 meter aan in nog een seconden. Oh, ik ben nog sterk toch, net. Nee, dat kan even zijn. Ik ben nog sterk toch, net. Maar ik ben net niet zo stil, Jan. Ja, die melkbussen heb ik eigenlijk het wereldrecord ik nog op. Nou, dan ben je 174. Ik heb nog een 30 meter, maar 174 in elke hand. Dus zulke gewichten kan ik net meer verdragen. Zo simpel is. Nou, dan dat alles miseren. Maar dit kan ik dan wel makkelijk verdragen. Hier heb je essentie pine mooi. Maar hoe is het manier dan? Dat wordt er even een orenvraag. Dat is even een orenvraag. Dat kies voor gelijk aan dat het dan even minder is, ja. Maar de allersterkste in Serhuisterveen is deze Jan Wagenaar. Want hij wint het tweede onderdeel. Hij leidt de 20 meter aan in 14 en een hele seconde. En is de mooi 4 de vlugste. Hij is al 6-voudig Fries kampioen. En nu wint Jan Wagenaar ook nog in Serhuisterveen. Alle sporten wil ik winnen. Dat het domino is of Jatzee of dit. Ja, dat kan je thuis maar. Maar ik wil gewoon altijd winnen. De Olympische gedachten die tot eigenlijk net mooi. En mijn band verwacht je net over, hè? Dat wist je. Is het thuis komen? Nee, hij was wel een ruzie weer maar de bekerman die man is kwalen. Dat doet hij elke keer. Dat is mooi.